Hij is 17 jaar oud, is nu 4 jaar in Nederland en spreekt vloeiend Friesk. Daniel Solovay uit Oekraïne had hem het Friesk en ook het Nederlands tiegerrap eigen maken. Aan het begin werd het een beetje ingewikkeld, want dan kies net Fries leren op Google bijvoorbeeld. Vol meer talen kies dat woord wel, maar Fries net. Dus ik probeer wat dingen te vertalen op Google Translate, die had wel Fries. Maar dan spreekt dat toch net een beetje oors dan skreust. Droeg mijn vriend te praten, waard het hield iets meer Friesk. Daar komt bij dat hij de aankomende periode een soort bijzondere dingen doen mocht. Zoals op Koningsdag. In principe moest ik een stempel aan de koning aan, maar ik ga mijn handtekening aan hem aan, want we hebben gewoon één stempeltje wie kwijt, dus ik mocht een handtekening aan. Mijn oude 4 maanden ben echt gewoon heel bijzonder, want ik ga zoveel meemaken in die oude, misschien zelfs 3 maanden. Dus het is echt ongelooflijk, ja. Daniel werkt in zijn vrije tijd op 2 plekken, zo ik bij een snackbar vlakbij zijn huis. En Friesland viel als thuis. Ik wil wel in Friesland blijven. Zelfs als ik grote functies ga krijgen, misschien bij het parlement, maar dan ga ik wel in Friesland blijven. Zou ik met een plakje wijzen, wij toch wel burgemeester worden lust? Als het kind dan wel, ja, zeker wel. Maar ik krijg me dat nou echt wel goed, dus nog niet. Dat wordt het nog even, want de Fries-Oekraïnske dokter had intussen zijn HAVO-examen hellen en maakt het hem op voor HBO-bestuurskunde in Ljouwert. Maar ook na het HBO had Daniel al correct verregen wat er wil. Maar ja, het kan alles wezen, maar het is sowieso politiek. Dus misschien wel in het Europees parlement, misschien wel dan ben ik een medewerker van een gemeente en een wethouder van hier gewoon in Dokkum. Burgemeester, wethouder, als misschien zelfs de Tweede Kamer. Eén ding staat voor hem Bob aan. Dan wil ik iets voor mensen betekenen. Dat vind ik heel belangrijk.